Saas sjocht de nieuwe helikopter eruit die de RAV inzette Silva patiënten vervier. De RAV en Defensie binnen op haatlijn akkoord over de oername. De laatste details moeten nog bepraat worden. We zijn straks 24 uur per dag, 7 dagen in de week gewoon direct beschikbaar. Dus de inzetbaarheid wordt eens vergroot? Ja, de inzetbaarheid ten opzichte van de SAR-helikopters wordt vergroot. Naast de SAR-helikopter kan ook een trauma-heli inzet worden. Wat is eens het verschil? Een traumahelikopter brengt een dokter en verpleegkundige naar het ongeluk toe. En de ambulancehelikopter helpt een patiënt op om hem naar het ziekenhuis te brengen. Dus wie zal ik net met een dokter vliegen, maar we vliegen met een chauffeur of navigator en een verpleegkundige achterin bij de patiënt. Dus eigenlijk worden we een vliegende ambulance. Mogelijk dat de nieuwe helikopter ook inzet wordt voor patiëntenvervier op het vasteland van Friesland. We willen zien dat we de helikopter ook breder in de provincies inzetten kunnen. Bijvoorbeeld ook om een patiënt op te helpen uit de Zuidwesthoek als hij met spoed naar bijvoorbeeld MCL moet. Wat het stoomplak van de helikopter wordt is nog net wis. Naar alle gedachten gaat het om Eelde of Ljouwert.